Lifeless, damn lifeless. Die plek waar ik van kom, is die doodelen nog zo lifeless. Ik was die mens van die oude hij die mens over mijn life. Een survivor, ik is een survivor. Zij denkt zo bier van mijn leven af, ik denk dat ze het weet. Ik verloor mijn opa duren, jongen, door mijn strategie. Ik zie mezelf delen voor mijn future is een happy. Mijn leven is delen pijn en dan stay ik niet gehappy. Ik cruise nou die resetti, ik zit nou aan die backseat. Ik krijg een goosebumps als ik mezelf kijk een reflectie. Laat me niet deven met een engel op mijn schouder. Ik leer nooit mijn lessie. Zo vat me ja van hoe kan ik een moeder. Ik kan zien aan bij op in zo gangster dan hoe mensen kill. Hulle ski dat boy in die rug en hij was hier sterkie. Terwijl dus kreeg maar een paar jaar dat hij is Mikey. Yo, die voeren is zo diep in mijn keel. Jouw gezellig wordt geskin op het toneel. Zo zij moet 2 keer dan dat zij een rol wil spelen. Lifeless, lifeless.